Jochen, leuk dat je hier in Maastricht bent. De vorige keer, 5 jaar geleden, waren we op kantoor in Antwerpen. Ook nog altijd actief in Antwerpen, neem ik aan. Daar. Ja, zeker. En dank u wel dat ik mag komen. Ja, zeker. Maastricht is geweldig. Ja? Ja, Komt u graag in Maastricht? Ja, toch met mijn top 2 steden. Ja, kijk, wat is de tweede dan? Antwerpen. Antwerpen. Ja. Een ondernemer zit gemiddeld niet stil, hè? Dus we kijken een beetje terug over de afgelopen 5 jaar. Maar als er iemand niet stil heeft gezeten, dan zijt jij het wel. Hè? Het lijkt zo, de TGV is er niets bij in die zin. Hè? Er is toch heel veel veranderd, hè? Op 5 jaar tijd. Er is veel veranderd en toch ben ik naar mijn gevoel rustiger. Ja? Ja. Want je bent net meer gaan doen eigenlijk. Ja, we zijn meer gaan doen, maar er is wel meer rust. En ja, in Antwerpen ten eerste is er in de Botanic Sanctuary hebben we de retail kunnen overnemen met Schaaf en Citroen samen. Ja. En dan doen we een concept met Granada Gallery, Schaaf en Citroen en de juwelen. Ja. En ook heel leuk, heel inspirerende plek, heel fijne medewerkers daar. En dan de grote verandering was in 2020, december, januari 2021, steamrijden La Butte aux Bois. Ja. Als niet-horecaman eigenlijk Ja, ook, hè? ja. Frequent horecabezoeker, Ja. maar... Ja, en veel geleerd en nog iedere dag. En eigenlijk wel altijd interessant, maar vooral veel met mensen bezig. En toch in totaal zitten we met een 290 mensen. Zo. En, Maar neem ons even mee terug naar toen. Je zit volop met uw business, in de edelstenen, mineralen, juwelen. Dat groeit goed, dat gaat goed. En dan komt een mogelijke verkoop van La Butte en steamerrijden. En dan denk jij, ja, dat is ook iets voor mij. Of... Ja, ik moet eerlijk zeggen dat dat ergens altijd wel gewoon een stil verlangen misschien was. Een verlangen als je groot wordt, maar iets wat er altijd heeft geleefd. Iedere keer als ik naar La Butte aux Bois reed, is er altijd dat mooie stukje waar de haag een beetje lager is. En daar kijk je automatisch naar, zie je het gebouw liggen. Ja. Zomer, winter, dat is altijd prachtig. Je ziet zelfs de reflectie in de vijver van het gebouw. En daar heb ik wel altijd al, zeker als ik mij terug herinner van 2014, het gevoel bij gehad. Zo van ooit, ergens dat er zoiets leefde. Hè. Niet denken dat meneer Bullens ooit de stap zou zetten om het weg te doen. Nee. Maar daar heb ik wel ergens onbewust naartoe geleefd. Ja. Oké. En dan komt dat moment, ja, en dan is het... Dan moet je er... die trein komt maar 1 keer voorbij om de zoveel jaar. Natuurlijk. Ja, dat was ook een heel spontaan moment toen Erik mij belde. En hij zei heel duidelijk, ik liep toen net door La Butte aux Bois en hij zei, ik wil geen cafépraat, maar ik ga alles verkopen. En ik had het gevoel dat ik toch eerst tegen u moest zeggen, maar alleen mijn vrouw en het boekhoudkantoor natuurlijk zijn op de hoogte. En ik heb toen eigenlijk meteen gezegd, dan wil ik tot je wacht, want ik wil met u aan tafel. Okay. Dus dat was een gesprek van, ik denk, 1 minuut. Ja. En dan zijn we beginnen wandelen. Ja. En dan op een gegeven moment dan is de deal rond. Dan krijg je bij wijze van spreken de sleutels. En dan kom je in een wereld terecht die je wel kent als gast, maar misschien niet helemaal als horeca-ondernemer, toch? Ja, aan de ene kant zit je zo enthousiast. We gaan er iets van maken. Aan de andere kant was corona. Ja. Dus wij reden terug van de akte uit Genk naar La Butte aux Bois. Naar een gesloten hotel. We hebben zelf de deur open gedaan. En ik denk dat we toen een paar gin tonics daar hebben gedronken. En we bleven daar dan ook slapen. En dan zijn we meteen ook beginnen afbreken een paar dingen. Zo een wand die daar stond. Zei, kom, we gaan die eens proberen afbreken. En we zijn dan eigenlijk beginnen verbouwen de hele corona door. Want eigenlijk is het slechtste mogelijke moment geweest dat je het hebt overgenomen? Of eigenlijk achteraf gezien heeft het net ook veel voordelen gebracht? Achteraf gezien heeft het veel meer voordelen gebracht dan dat het zou geweest zijn als het open was gebleven. Ik denk niet dat we zo ver hadden gestaan met de transformatie ten eerste, of zo ver gegaan waren met een transformatie, als dat we nu die tijd hebben gehad van corona. Ja. En het was ook wel een hele aparte beleving om daar alleen te zijn. Ik heb daar de hele corona gewoond, alleen in het hotel, en met alle lichten uit. 's Nachts was er wel een nachtwaker, omdat er wel wat dingen moeten gecheckt worden en zo.
Maar dat was wel een heel bijzondere ervaring, ten eerste. Je werd één met het hotel eigenlijk. Ja, en op het gebied van de juwelen, dat liep wel wat door met vaste klanten en zo. We een bestellingen konden opsturen. En we konden van daaruit ook wel heel goed brainstormen, nadenken. En er was wel veel rust. Maar natuurlijk, ja, dat is, aan de financiële kant is het een serieuze aderlating. Ja, een drama op dat gebied natuurlijk. Maar inderdaad, zoals gezegd, er is de afgelopen 5 jaar zowel bij het andere hotel Team Rijden als Labuut al enorm veel vernieuwingen. Hè? Ja. Neem ons langs de belangrijkste veranderingen die jullie hebben gedaan eigenlijk. Ja, in Labuut is het hele volledige binnenhof is een 4-5-tal meter verhoogd. En daar ligt een glazen dak op. Dus dat je eigenlijk terug de beleving hebt van de vroegere binnenkoer. Ja. En dat is getransformeerd in vandaag de brasserie Le Ciel, met een volledig nieuw keukenteam. En dan hebben we bij Ralf Berendsen de naam veranderd van La Source naar Ralf Berendsen, omdat ik het veel sympathieker vind dat je bij de chef gaat eten. Ja. En ook om hem naar voren te brengen. Waar we ook wat aanpassingen in het interieur en het salon hebben gedaan. En dan hebben we naar buiten toe een nieuwe buitenbar gezet, om wat meer beleving buiten te creëren in de zomermaanden. In de -1 hebben we een museum gemaakt van de oude Spa. Ja. Rond thema maan en Mars, met meteorieten, met storytelling, om gasten eigenlijk meer we wilden meer een concept ontwikkelen, experience-based hospitality. Dus echt met allemaal dingen rond natural history. En die koers willen we wat verder varen, daarmee dat we ook nu een grote verbouwing doen in Genk, Steamrijden. Dus in Steamrijden was wel leuk, hadden we het restaurant Kristallijn, dat is al natural history. Ja. Kristallen. Ja. En daar hebben we dan nu restaurant Moonstone, ook rond de maan. En de renovatie is nu gestart, dus we beginnen van boven naar beneden. 70 nieuwe kamers, suites, iets grotere suites. En daar gaan we de bar en de lobby samenvoegen. Zo wordt wel een heel apart concept, ook rond natural history. Nou ja, en dan zijn die 2 productenlocaties zeg maar helemaal future-proof om de komende jaren vooruit te gaan dan. Ja, zeker. Ja. Dus in Steamrijden waren er nog geen airconditionings op de kamer. Ja. En we hebben ook alles, de isolatie, alles een beetje aangepast om future-proof jarenlang verder te gaan. Hè. Je hebt natuurlijk management, directie op beide locaties zitten, maar ja toch, en zeker denk ik zo'n verbouwingsfase, dat vergt ook veel tijd en energie van u uit. Lukt het dan om de balans te vinden met uw werkzaamheden? Dat lukt. Ja? Ik ben er wel even kwijtgeraakt in het begin. Hè. In het begin wil je alles aan iedereen en je denkt, ik zie daar iets loshangen, ik ga daar weer zelf op. Ja. Maar op dit moment heb ik daar heel veel rust in. En dat lukt allemaal eigenlijk perfect. En we verkopen meer juwelen dan ooit. De bezetting in de hotels is hoger dan ooit. We hebben heel veel te maken met natuurlijk fijne momenten van de gasten. Ja. De mix is perfect, het cliënteel matcht. Qua team, juiste mensen op de juiste plekken. Juiste plekken. Verleden jaar was er natuurlijk gelijk wereldwijd ergens heel moeilijk om mensen te vinden. Maar we hebben toch, als je kijkt hoeveel mensen al 10 jaar, 20 jaar, 27 jaar werken in het bedrijf, is best aanzienlijk. En dat is wel fijn, want de mensen zijn echt fantastisch, want overal bij ons zitten. Ja. Dus in die zin, van een leien dakje is het misschien te veel gezegd, maar personeelsuitdagingen, het valt nog mee. Ja, vind ik wel. Ja. Okay. Dus ik kan mij herinneren van de jaren daarvoor dat ik in Labuut was, dat personeel altijd wel een dingetje was. Hè. Ja. Er is altijd wel iemand ziek, of er is altijd wel een sommelier die opstapt. Dus dat is eigenlijk constant en dat zal ook nooit veranderen. Dan moet je ook gewoon zorgen en vertrouwen dat HR en iedereen daar allemaal in lijn zitten. Zijt je iemand die er gewandeld bijna dagelijks als je niet op reis bent door het hotel, die dan overal meteen korter bovenop zit? Of wilt je ook wel de directie en management een beetje die vrije rol geven? Ik wil ze de vrije rol geven, heel graag, maar dat lukt niet altijd. Hè. Dus, en tegenwoordig heb je WhatsApp. En dus het snel gestuurd. Goed zijn dat hij op zijn vrije dag 27 berichten krijgt en dan weer in de groepsapp. Maar ik kan al wel meer en meer loslaten. En ik denk dat zij het ook ondertussen al wat beter kunnen kaderen. Ja. Maar dingen zijn wel daarmee ook sneller opgelost soms, wat ook nodig is. Ja. Het gaat
uiteindelijk moeten wij ons allemaal aan de kant cijferen. Het gaat om de gast die binnenloopt. Hè. Andersom kunnen ze u ook misschien nog sneller bereiken. Ja. Van, god, kunnen we dit of dit doen, want dat is ten voordele van de gast. Ja, en 7 op 7. Hè. We zijn altijd open, dag en nacht. Dus dat is altijd wel werk. Altijd wel werk. We spraken elkaar 4,5, 5 jaar geleden, toen ik het interview voorbereidde. Ja, ik moest zelf toch wel even, slikken is een groot woord, maar ik denk, ik zat toch bij Jochen in Antwerpen, is dat alweer bijna 5 jaar geleden. Ja. Dat het zo snel gaat. Ongelooflijk, hè? Heb jij dat niet? Ja, ik ook. Ik heb net voor ik naar hier reed nog eens even nagelezen wat je gestuurd had. En ik denk, dat is 5 jaar geleden. Dus ik herinner me als niks. Hè, dus, maar bij mij bekropen, ik weet niet hoe ik het gevoel moet omschrijven, maar is het, niet alleen het gesprek met u, maar met iedereen, dat de tijd zo snel gaat. Ja. Heb jij dat... Maar dat heb ik sowieso, de dagen zijn zo voorbij. En ik ben bewust, al van oktober drink ik bijvoorbeeld geen alcohol. Nee? Ik ben veel in het bos. Ik ga vroeg slapen, ik sta heel vroeg op. En de dagen blijven ook vliegen. Dus het is niet dat ik nog laat op restaurant ergens zit en veel plezier maak, nog extra. Een bewuste keuze om geen alcohol, om fitter, Het is wel belangrijk om eigenlijk alles te absorberen. En ook gewoon om duidelijk te zijn. En sowieso, ik vind het moeilijk om in horecazaken rond te lopen waar je de hele tijd kennissen, vrienden, relaties tegenkomt die vragen om iets drinken. Dus ik ben daar gewoon keihard in geweest en gezegd van ik ga gewoon niks meer drinken. Ja. Dus, maar dat werkt goed en ik mis dat ook totaal niet. En je merkt ook dat je daardoor scherper eigenlijk... Ik slaap heel goed en alles, ja. Een van de dingen we kijken daar nog een paar beelden, maar die een paar keer terugkwamen 5 jaar geleden in het gesprek is, dat je zei van wat ik fijn of interessant vind aan mijn werk is dat ik heel veel interessante mensen ontmoet. Dat was eigenlijk wel een van de echte hoogtepunten van in uw werk. Mm-hmm. Is het gelukt om veel interessante mensen te ontmoeten? En als je dat dan zo bekijkt, een hotel, ook in steamrijden en ook met de medewerkers en ook in La Butte, we hebben zo'n goede mix van mensen van over heel België, maar heel Europa en zelfs Verenigde Staten, dat eigenlijk de katalysator is om nog meer interessante mensen te ontmoeten, hè, die ook producten van ons kopen en dus het ene voedt het andere, maar ook die nieuwsgierigheid om nieuwe mensen te leren kennen en dat is wel, dat is wel bijzonder. Ja, dus dat is eigenlijk nog altijd een van uw triggers. Ja, eigenlijk wel. Elke dag interessante mensen te kunnen. Eigenlijk wel, maar soms is op een gegeven moment is het wel het geduld zo op een bepaald moment op de dag, want er zoveel op je afkomt, zo ben ik weg. Dan sluip je even, neem je de achterdeur. Ik ga niet meer vlug ergens naartoe voor te netwerken of zo, dat kan ik echt niet. Daar heb ik te veel andere dingen om over na te denken. Heb ik op zich ook denk ik de mensen voor, de salesmensen en de anderen die... En zoals je al zegt, de twee werelden passen goed aan elkaar op dat gebied, maar ik denk ook de juwelen en de edelstenen en de mineralen passen ook weer goed bij het cliënteel wat naar het hotel komt. Dus die integratie is prettig. We zitten in dezelfde doelgroep, met de Michelin-ster of met fine food of ook health, wat we hebben met de gym, de golf en steamerrijden. Het is eigenlijk allemaal een doelgroep die ook juwelen kopen, kunst thuis hebben, van mooie dingen houden. En wat ook echt een goede drijfveer is, dat we echt kunnen uitleven met het interieur. En zelfs interieurobjecten maken. Want dat is ook eigenlijk een doel op zich om meer naar interieurs toe te gaan ook. Okay. En allemaal geïntegreerd met natural history items. En we hebben zelf een lampenontwikkeling die we doen. En we maken dingen op maat voor mensen thuis. We richten huizen in ondertussen. Dus dat is zich ook allemaal aan het voortzetten. Dat is echt wel een fascinatie of een passie van u, hè? Die natural history en die... Ja, dat komt eigenlijk allemaal voort van edelstenen die uit de grond komen en dan eigenlijk al de rest wat in de aarde gevormd wordt. Hè. Ja. Social media zijt je ook heel actief op, hè? Als toch wel een flink groot aantal volgers. Is dat de afgelopen 5 jaar, dat heeft zich blijven ontwikkelen? Is het nog altijd even belangrijk voor u? Het is wel belangrijk en het is ook plezierig. Maar dat ontwikkelt zich niet zo hard als jaren geleden. Dus ik voel dat daar misschien eigenlijk systemmatig, dat daar toch wel een rem op staat of zo. Ja. Maar er is wel, we hebben natuurlijk goede klanten die dingen bestellen via social media. Dus het is eigenlijk een marketingtool, onze belangrijkste marketingtool. Ja.
maar tot op heden nog niet echt groot verkopen direct. Hè? Je hebt geen shop op dit moment. Nee, online moeten we nog wel wat stappen zetten. Ja. Ik heb dat eigenlijk altijd wat genegeerd. Ik geloof daar wel in natuurlijk. Maar dit jaar wordt alles ontwikkeld. We zijn nu met de eerste websites bezig. Maar ja, nu iedere keer moeten we spreken. Pak de hospitality even erbij. Als we websites ontwikkelen zijn het er al heel 10, 11, 12 in één keer. Dus we zijn nu de eerste 3, 4 aan het afwerken. En dan komen er ook echt online shops. En we gaan daar wel stappen in nemen nu. We nemen even de MacBook erbij. En dan gaan we even terugkijken naar 1 of 2 fragmenten van toen ik bij u in Antwerpen aanwezig was. Omgaat, heb je dat ooit als een nadeel ervaren dat mensen denken, ja, daar zit er zo'n jonge kerel tegenover mij en die gaat mij dan even zeggen dat ik deze diamant van hem moet afnemen? Of is... Nee, van klanten totaal nooit. Nee. Maar wel van mensen uit de sector dat er precies tot die vinden dat je dan toch eerst moet bewijzen of zo. Maar ik bedoel, andere juweliers of die laten dan allemaal niet in de keuken kijken, terwijl ik altijd heel open ben en ik probeer iedereen wel alles te laten zien en vertellen en zo. Je moet het gevoel dat je je moet bewijzen, hè? En vooral zeg je niet zozeer tegen relaties, maar ook wel tegen mede-juweliers. Is dat het dan nog altijd? Dat was meer het gevoel dat zij projecteren zo, hè? Van ja, kijk, dat is de zoon van de slager en wat zou die toch, en juwelen verkopen en dit en dat. Dat hoort je altijd terug, hè? Via mensen komen dat zeggen en tot ze daar dan wat mee lachen en zo. Maar ja, het is nog altijd in de andere richting. Dus alle juweliers zijn bij ons ook welkom. Wij doen ondertussen ook heel veel B2B. Ik denk dat onze omzet meer dan 50% naar juweliers gaat ondertussen. Omdat wij zo in die edelstenen internationaal heel veel klanten hebben in de juwelen, ook grote merken waar we aan leveren. Ja. Maar ze zijn nog altijd welkom en wij willen nog altijd al onze informatie delen en zo. Hè. Ja. Dus, maar goed, ik denk ook van slagerszoon tot topjuwelier, maar het bewijzen, dat is inmiddels toch gebeurd door de feiten en door de dingen, door uw record track, om het zo maar te zeggen. Dat was niet de ambitie om dat te bewijzen, dat is eigenlijk natuurlijk zo gevormd, het is eigenlijk sympathiek gebeurd zo, maar als zo kun je het ook bekijken. Ja. Ja. Mooi. Zit je eigenlijk tevreden over waar je nu op dit moment staat met je bedrijf als persoon zijnde? Of zeg je, god, ik had eigenlijk liever nog net meer dat of dat? Of nee, ik sta eigenlijk verder dan dat ik had verwacht? Er is toch altijd, het is geen onrust, maar ik heb wel een heel deel plannen wat er gaan komen nog. Misschien sommige zijn onhaalbaar, sommige zijn zeker haalbaar, maar het is gewoon alles op zijn tijd. We moeten eerst nog wel aan een team werken en zo. Maar in Antwerpen beginnen we nu iets, met ook naar meubels toe in de toekomst en integratie. En dat is voor iets voor 2024. Ja. En we hebben nog wel een paar heel grote ideeën en daar ben ik mee bezig, ja. Oké. Dus daar zo over 5 jaar zal het bedrijf of het concern waar jij leiding niet precies meer hetzelfde uitzien als nu. Daar zullen toch wel weer stappen in zijn gemaakt. Ik zou graag, ik kan er iets van vertellen, we zouden graag een grote workshop maken. Waar we kunstenaars ook hun kunst kunnen laten maken. Waar we lassers, schrijnwerkers allemaal zelf integreren. En dat we, ik zeg maar eens ook voor dinosaurussen, de stalen frames maken. En dat mensen dat eigenlijk allemaal ook kunnen bezoeken als een soort museum. Dus we willen dat eigenlijk allemaal integreren in één groot project. Okay. Zou het voor Limburg zijn? Ja, voor Limburg. Ja. Een kunstencentrum. En met echt onze eigen kunstenaars die we naar voren willen brengen. En die daar ook een workplek hebben en een ontmoetingsplaats. Dus, en hoezo kies je daarvoor voor Limburg, omdat je van deze regio bent? Ik kan me voorstellen dat zoiets nog sneller zich ontwikkelt in Antwerpen of ook praktisch. Of Brussel. Of... Praktisch, en ik denk als het plan hoe we het gemaakt hebben, dat maakt niet uit waar je het neerzet. Dat is toch iets waar ook internationaal mensen op afkomen. Ja. En Limburg is goed bereikbaar. Ja. En ik ben natuurlijk het liefste in Limburg en vandaar eigenlijk. Je kent toevallig een accommodatie waar de mensen goed dan kunnen verblijven. Hè? Ja, dat ook. Ja. Dus ook de link met Labuto-Baas, Stiemerheide is wel heel belangrijk. Ja. Uiteraard, nee, zeker. We kijken nog even naar het tweede fragment. Wat ik zelf wel heel graag wil is, ik wil ofwel
blijf ik nu bezig hoe ik bezig ben. En ik amuseer mij en het is fijn en alles loopt. En ik ben nu wel bezig om grotere dingen te doen. Dus ik wil eigenlijk gaan uitbreiden. Okay. Ja, ik ben bezig met iets in Beijing, ik ben bezig met iets in Arizona en in Zwitserland. Dus ik wil eigenlijk specialere stukken, nog specialere stenen gaan verwerken en nog meer in die niche-markt gaan duwen. En dus we zijn nu bezig met een samengang met een verzamelaar. Dus dat je eigenlijk ook echt fysieke vestigingen? Of ja, meer bureaus ook. En ook met het zicht op dat ik hier een kunstgalerij van wil maken. Ja. We willen ook meer als galerij ook naar buiten komen waar ook die juwelen onder vallen. Ja, de wereld veroveren is in die zin afgelopen 5 jaar toch wel gelukt. Ja. Misschien Lanaken. Lanaken. Maar ja goed, de bureaus waar je over spreekt, is dat... dat is wel zo. Hè. We zitten in Arizona, we zitten in Zwitserland, Beijing. Was toen het plan, maar je hebt ook die corona en alles gehad en dat staat nog altijd een beetje, dus dat is niet doorgezet. We waren met Silt bezig in Duitsland. Ja. Dat was ook niet, je moet ook de juiste mensen hebben dan daar. Maar het heeft zich wel in die richting gezet en we zijn ook meer echt naar die niche gegaan. En wat toen ook het plan is eigenlijk nu ook allemaal gebeurd. Alleen die galerij in Lanaken is dan, die is er gekomen. Ja. En dan is eigenlijk toen die afgewerkt was, is La Butois gekomen en La Butois is eigenlijk één grote galerij. Dus, ja. Eigenlijk is dat een 365 dagen een venue waar gasten komen die wij iets moois kunnen laten zien. Hè. Dus we doen ook bijna geen beurzen meer, omdat het is gewoon alle dagen beurs bij ons. Ja, het is gewoon, inderdaad 365 dagen per jaar. Ja. En in Antwerpen wilde je nog iets van een kunstatelier van maken? Of in ieder geval, Dat is dan de Botanic geworden. Hè. Dat was een galerij. We wilden een galerij openen in Antwerpen en het is ook fantastisch om met schaap en citroen te doen. Ja. En natuurlijk, Dennis en Lex ken ik ook al van toen we kleiner waren. En zijn ook van Lanaken eigenlijk. Dus dat is ook een heel fijne samenwerking. En wij leren ook heel veel van hun, omdat zij nog professioneler alles managen dan ik ben te creatief met alles bezig. Dus dat is wel heel interessant ook geweest. En sterke merken die elkaar versterken in die zin, toch? Ja, zeker. En ook fijn dat ze dat met mij wilden doen in Antwerpen. Want dat is voor hun toch de eerste uitstap naar België. Ja, precies. En een heel leuk concept geworden. Mooi. Nog dingen waar u zorgen over maakt is zo zwaar, maar dat je zegt, over de komende 5 jaar veel plannen, maar ik maak me toch wel zorgen over dingen in de wereld, maatschappij of in uw sector, dat je zegt van, dat moeten we toch wel goed in de gaten gaan houden. Ja, de loonkosten zijn natuurlijk. Alles wat je in België, waarschijnlijk ook in Nederland, maar in België is dat nog erger. Staat er bekend om België. Ja, dus waar je veel volk voor nodig hebt. En bij ons is het dan cru gezegd om koffies te verkopen. Hè? En we hebben natuurlijk 5 sterren, superieur omgeving, grote gebouwen, grote poetsteams, 7 op 7 alles netjes houden. Ja, al die zondagen, dat hakt er nu wel op in. Die 11% wat er is bijgekomen, in realiteit is dat eigenlijk nog een pak meer geworden. Ja, maar in België hebben we een automatische loonindexering eigenlijk. Hè? Dus er wordt niet overal onderhandeld, er wordt gewoon geïndexeerd ten opzichte. En je kunt daar spanning opzoeken, hoe duur kunt je worden, maar het moet ook nog bezocht worden. Hè? Ja. Dus dat is wel iets waar we eigenlijk dagelijks mee bezig zijn. Maar het werkt niet om te zeggen, we moeten 20 mensen minder hebben. We willen alle mensen aan boord houden, we willen ook service houden. En daar moet je die spanning opzoeken. Hè. Dank u wel voor uw komst naar Maastricht en veel succes. Super, dank u.